Goes loopt voorop als het gaat om het gebruik van AI. En wordt zelfs door het Rijk als voorbeeld gezien voor hoe je dat veilig doet. Bij de lancering van het nieuwe Rijksbeleid voor AI heeft hij ook ons genoemd als voorbeeld van hoe het Rijk om kan gaan met AI en hoe het Rijk AI kan inzetten. Dus dat is natuurlijk wel heel bijzonder om dat te mogen meemaken. En verder in deze uitzending. Vakantiedroom in Duigen na sluiting. Een nieuw leven voor 700 jaar oude kerk. Goedenavond. Experts zeggen, werk als gemeente samen als het gaat om kunstmatige intelligentie. De risico's zijn groot als je het niet goed gebruikt. Terwijl in Zeeland de ene gemeente voorop loopt, zitten anderen nog steeds in de oriënterende fase. Blijkt uit een inventarisatie van Omroep Zeeland. De verschillen zijn groot. Gemeenten als Goes, Borselen, Capelle en Veren zijn koplopers met het gebruik van AI. Zij werken zeer actief met zogeheten gesloten AI-systemen die voldoen aan de privacywetgeving. Aan de andere kant, gemeenten zoals Schouwen-Duiveland, Vlissingen en Middelburg gebruiken met enige regelmaat AI. Andere Zeeuwse gemeenten zitten nog in de verkennende fase en zijn nog richtlijnen aan het opstellen. Cybersecurity-deskundige Dave Maasland ziet gevaren als Zeeuwse overheden niet samen hierin optrekken. Dus zeker ook voor lokale provincies en besturen hier in Zeeland zou ik zeggen, ga dit niet in je eentje doen. We staan misschien wel aan het begin van een van de belangrijkste technologische revoluties die de mensheid ooit gekend heeft. Zo kan je dat toch wel enigszins klassificeren. Ga dit dus ook vooral samen doen. Ga praten met andere gemeenten. Als de ene wel een AI-officer heeft, iemand die erover gaat, maak daar gebruik van en wissel daar kennis mee uit. Dus ik denk dat vooral juist nu samenwerken, zou voor mij logischer zijn dan ooit. Ook fractievoorzitter François Balbijn van de Partij voor Zeeland vindt dat alle Zeeuwse gemeenten zo snel mogelijk dezelfde richtlijnen moeten gebruiken. Er is dus landelijke regelgeving, er is Europese regelgeving. En dan vind ik wel dat de gemeenten up-to-date moeten zijn en de risico's niet moeten onderschatten. Dus hoe strikt wil je het aanpakken? Hoe meer er misgaat, hoe eerder de regelgeving is. Maar dat is eigenlijk de verkeerde volgorde. Strenge beveiliging rondom de kerncentrale vinden we allemaal hartstikke normaal. Maar waarom gebruiken Zeeuwse overheden dan geen AI-protocollen bijvoorbeeld om zichzelf weerbaarder te maken tegen een cyberaanval of een hack? Terwijl sommige gemeenten een afwachtende houding hebben, loopt de gemeente Goes ver voorop met eigen AI-protocollen. We zijn eigenlijk sinds de zomer 2023 al bezig met generatieve AI. En juist omdat we zo ook voorop lopen, heeft ook het Rijk in monden van de toenmalige staatssecretaris Sol Saspo ons gevraagd om kom langs en vertel wat doen jullie als Goes en waarom lukt dat bij jullie wel en hoe kunnen wij als Rijk daarvan leren. En bij de lancering van het nieuwe Rijksbeleid voor AI heeft hij ook ons genoemd als voorbeeld van hoe het Rijk om kan gaan met AI en hoe het Rijk AI kan inzetten. Dus dat is natuurlijk wel heel bijzonder om dat te mogen meemaken. Dus eigenlijk het protocol wat nu door alle Rijksoverheidsdiensten wordt gebruikt, is mede gebaseerd op de ervaring uit Goes. Dat klopt, zeker. Ja. Dave Maasland raadt andere Zeeuwse gemeenten aan het voorbeeld van Goes te volgen. Ik denk dat binnen de overheid er veel gesproken wordt over het gebruik van gesloten AI-systemen. Denk aan GPT-NL, dat is een Nederlands taalmodel. Nou, dat zijn echt ontwikkelingen die ik enorm aanmoedig. Je ziet nu ook dat we met z'n allen minder afhankelijk willen worden van Amerikaanse platformen en technologie. Dat is alleen maar goed, niet omdat we anti-Amerika zijn, maar dat we vooral moeten zorgen dat we wat meer pro-Europees, dat we meer zelf de touwtjes in de handen hebben. Dat geldt eigenlijk ook hier lokaal. Zorg dat we meer eigen modellen hebben waar je meer met alle veiligheid kan experimenteren. En die mogelijkheden zijn er technisch ook al. Toch ziet statenlid Babijn dat AI-algoritmes ook zeker gevaren met zich meebrengen. Kijk, ik noem de toeslagenaffaire. Dat is een duidelijk voorbeeld van waar het misgegaan is. Ja. En dat is toch wel een teken aan de wand. Als je ziet wat een ellende dat veroorzaakt heeft en nog steeds niet opgelost. De roep om duidelijk Zeeuws beleid rondom AI is groot. De provincie Zeeland komt met een eerste aanzet in de loop van volgend jaar. De sluiting van vakantiepark Marina Beach in Hoek heeft voor sommigen grote gevolgen. Plotsklaps moeten vertrekken is voor niemand leuk, maar er zijn ook mensen die al hun spaargeld in een chalet hebben gestopt. Vakantiepark Marina Beach in Hoek is op last van de gemeente sinds een paar dagen permanent gesloten. Daarom moeten gasten en bewoners per direct vertrekken. Ze krijgen op afspraak gelegenheid om hun spullen op te halen en moeten ondertussen zelf een overnachtingsplek vinden. Ich kann mir diese Hotels nicht leisten. Ich habe heute Nacht im Auto geschlafen.
Das fühlt sich so an, dass ich hier nie wieder sein kann. Het echtpaar Claudia en Rolf Meijer heeft 2 weken geleden nog een chalet voor 30.000 euro op het park gekocht. Toen dachten ze nog dat hun vakantiedroom uitkwam. Wir wollten uns dann hier einrichten und den Garten schön machen. Und dann sind wir bei einer Nacht- und Nebelaktion rausgeschmissen worden. En waarom heeft niemand jullie verteld dat het ging sluiten? Ja, weil es keiner wusste. Es sind ja wirklich noch Leute gewesen, die haben nach uns noch ein Chalet gekauft für 50.000 Euro. Es hat keiner gesagt, was für ein Problem mit Gilles ist. Kortom, de Zeeuwse vakantiedroom valt voor deze Duitsers definitief in duigen. Ich bin hierher gekommen auch, um gesundheitlich eben in Ordnung zu kommen. Und die Luft und das Meer tut mir gut. Und deswegen haben wir uns auch entschlossen, hier was zu kaufen. Und jetzt stehen wir im Prinzip vor dem Nichts, kann man sagen. De gasten hebben nog tot het eind van deze week om hun spullen te pakken. Zorgverzekeraars willen helpen bij het opzetten van nieuwe huisartsenpraktijken. In Zeeland zou zo'n nieuwe praktijk het huisartsentekort kunnen verkleinen. Nu zitten zo'n 400 Zeeuwen zonder huisarts. Ik denk dat het een oplossing kan zijn, maar ik denk niet dat het dé oplossing is voor alle situaties. Het is heel belangrijk om te kijken wat heeft een bepaalde regio nodig, maar ook wat heeft een huisarts nodig. En dat kan zijn een nulpraktijk en het is goed dat daar de ondersteuning voor is, maar dat kan ook een hele andere oplossing zijn. Een nulpraktijk is een praktijk waar alles voor moet worden opgestart. Patiënten, computersystemen, personeel en zelfs het gebouw. Dokter van Nieuwenhuizen is in ieder geval blij dat het probleem van het huisartsentekort niet alleen op hun bord ligt. Ik denk dat als het gaat over het capaciteitsvraagstuk en hoe zorgen we ervoor dat iedereen een huisarts heeft, is het echt iets wat huisartsen en zorgverzekeraar samen oppakken en samen doen. Net buiten Zierikzee is gisteravond een groot stuk dijk afgebrand. Ongeveer 200 vierkante meter gras stond in brand. Op een gegeven moment brandde het op 4 plekken tegelijk. De rook trok richting Zierikzee, waar inwoners het advies kregen ramen en deuren gesloten te houden. Grootse plannen voor de Nicolaaskerk in Brouwershaven. Het moet een cultureel ontmoetingscentrum en een toeristische hotspot worden. Kosten bijna 5 miljoen euro. Maar wie gaat dat enorme bedrag betalen? 700 jaar oud is de Nicolaaskerk in Brouwershaven. De eerste steen werd gelegd in 1325 en er is 1,5 eeuw aan gebouwd. En toen stond eigenlijk hetgeen wat je nu ziet. En sinds die tijd is daar niets meer aan veranderd. En dat is eigenlijk het mooie en het indrukwekkende van dit gebouw. Het heeft een bepaalde ruwheid. Want veel kerken die je in de landen ziet van deze omvang, dat zijn hele gepolijste kerken met veel marmer, veel bling-bling. En deze kerk, dat is echt zijn oorspronkelijke gedaante wat je hier ziet. En hij is eigenlijk altijd te groot geweest voor de kerkelijke gemeenschap. Maar daarnaast gebeurde er van alles in dit gebouw. Het was een overdekte markt, het was een ontmoetingscentrum. Lief en leed werd hier gedeeld. Ja, echt een gebouw voor de gemeenschap. En dat moet het ook weer gaan worden. Een ontmoetingsplek voor kunst en cultuur en een hotspot voor toeristen. Het geld voor dit project willen ze zonder overheidssubsidie realiseren. Dat is heel erg ambitieus, maar ondernemerschap is ons niet vreemd. Wij hebben een hele goede begroting gemaakt voor de exploitatie. En de pijlers die we nu hebben in de herbestemming, die zijn zodanig dat de opbrengsten, die moeten gewoon goed zijn en voldoende zijn om het onderhoud inhoud te geven. Voor de grootste attractie van de Nicolaas moeten we helemaal naar boven. Dat is de kap op zich. Dat is eigenlijk een omgekeerd schip. En dat past natuurlijk bij Brouwershaven als handelsstad, als visserijstad. Dus we willen het publiek via een hele bijzondere trap naar boven leiden. Daar kunnen ze op allerlei niveaus rondkijken in het gebouw met glazen balkons. Buiten het gebouw ook met een glazen balkon richting de Westhoek en richting de Oosterschelde kun je hier zelf zien. Voor die trap moet betaald worden. De entree in de kerk is vrij. Ik vind het ook een soort plicht van ons, als beheerder van Rijkserfgoed. Daar mag iedereen van genieten. Maar naar boven toe, dat kost dan een centje. En daarmee halen we in ieder geval geld op voor het onderhoud en de instandhouding.
De andere trekpleister is dit unieke Niehoff-orgel uit 1557... dat weer moet gaan klinken zoals het ooit bedoeld is. Het is het enige orgel wat nog teruggebracht kan worden naar de oude setting. En de oude toonzetting. En dat willen we gaan doen. Daarmee heeft het internationale aantrekkingskracht. En rondom dat orgel gaan we dus een heel podium opzetten. Een heel programma. We noemen het van Bach tot Bluff. Daarmee geven we aan dat het alle muziekgenres dat die welkom zijn in dit gebouw. Als het maar akoestisch is. Deze mooie plannen kosten geld. Veel geld. Nou, er moet 3 miljoen voor die fase 1 op tafel komen. Dat is het gebouw met alles wat erop zit. Er moet 1,8 miljoen op tafel komen voor het orgel. Het is 4,8 miljoen. Het is een groot gebouw en er horen grote bedragen bij. Maar ik denk ook dat het realiseerbaar is. Het begon redelijk zonnig, maar in de loop van de dag nam de bewolking toe met uiteindelijk regen tot gevolg. Het was 19 tot 22 graden vandaag. Morgen een echte herfstdag, regen en een stevige wind en er kan ook een onweersbui tussen zitten. Die herfst is niet van hele lange duur, maar dat hoor je zo meteen van Jules. Dit was Zeeland Nu. Fijne avond.